helemaal verliefd op jou. Blijf jij mij ook trouw? Ik ben nieuw hier, Buenos Aires. Toe waar, bekijk me maar, val ik bij je in de smaak. Deze mooie nieuwe ster. Ik geniet van je stijl, je stank en je chant en je hitte. Maak me wild, maak me geil als je drank en je dans me bezitten. Deze stad, die heeft een nieuwe favoriet. Stop de taxi, dit is mijn arena. Come on, Buenos Aires. Dit is mijn nieuwe look en die doe ik jouw cadeau. Zo stil ik de show. Pak me in, kleed me uit, vreet me op, breng mijn lijf in extase. Kom en kruip in mijn huid en mijn kop, kom en blijf me verbazen. Deze jungle heeft een nieuwe favoriet. Ik ben liever leeuw dan een hyena. Go on, Buenos Aires. Biecht op, bekend het maar. Val ik bij je in de smaak. Deze mooie nieuwe ster in de maak. Jij biedt mij zoveel heerlijks aan. Logisch dat ik te ver wil gaan. Prachtige ster. ...1943. Een polo-wedstrijd in Buenos Aires tussen het Argentijnse team en de gastspelers uit Engeland. De Britse ambassadeur zei dat hij nog nooit eerder zo'n illuster gezelschap verzameld had gezien. Het fonkelde rond het poloveld, zelfs volgens de society-maatstaven van Buenos Aires. De Rolls Royces, de Daimlers, de picknickmannen van Harrods. De gewaden, de diamanten, de kristallen glazen, de wijn. De parade van Franse en Engelse kindermeisjes. Ja. De uitslag van de match. Oh, ja. Ja, de thuisclub won. Maar, zei de Britse ambassadeur, dat was niet te wijten aan inferieure Britse ruiterkunst. Per slot van rekening hadden drie van de Argentijnse spelers gestudeerd in Cambridge. Blijf voor altijd zo.